Ik ben Melanie en ik sta voor het mooiste autobedrijf van Nederland. Om jullie een beter beeld te geven van wie we zijn, ga ik jullie voorstellen aan een van onze monteurs in De Auto Van. We gaan het hebben over zijn autoleven, privé en zakelijk. Jij werkt bij Carrec Techno Center. Ja, klopt. Hoe lang al ondertussen? Ja, ik schat zo'n 5 jaar. Oké, okay, ja. Mooie tijd. Nou, ben ik benieuwd naar jouw autoverleden. Weet je nog wat je eerste auto was? De eerste auto? Ja, dan moet ik wel heel ver terug hoor. Ik ben de jongste niet meer hè. eens even kijken. Volgens mij was dat een Datsun Sunny. Ja, dat is een beetje... oude mannenauto, maar die kocht ik bij mijn eerste werkgever in de schade, zeg maar. Het schade opgeknapt en toen stond er weer een hele nieuwe auto voor de deur, zeg maar. Wat goed. Daar ben ik uiteindelijk niet mee gaan rijden, want ik had mijn rijbewijs nog niet. Dus die heeft de hele tijd in de tuin gestaan en toen heb ik hem van ellende maar verkocht. Oké. Ja, nee, ik had een auto voordat ik 18 was, dus ik was 17. En je dacht niet van ik ga hem nog eventjes houden totdat ik rijbewijs heb? Ik denk dat ik hem ook wel een beetje te oudbollig vond, zeg maar. Werkte je toen ook al bij een autobedrijf? Ja, ik ben er begonnen toen ik volgens mij 13 was, in de vakanties en vrije dagen, zeg maar. Waar begon je mee te werken? In principe alles. Hoeveel bedrijven heb je daarna nog gewerkt? Weet je dat ongeveer? Of kun je daar wat over vertellen? Ja, het zijn verschillende merken geweest. Misschien moet ik het bij merken houden. Maar daarna ben ik naar Renault gegaan. Heb ik 2 dealers gehad. Ik heb bij Volkswagen Concern gewerkt. Ik heb voor Rolls & Bentley gewerkt. Oké. Dat klinkt wel chic. Het klinkt chic inderdaad. En daarna weer naar universele garagebedrijven. Dus van alles een beetje, zeg maar. Oké. Ja. En als ik dat zo hoor, Rolls & Bentley, denk ik natuurlijk van wauw, dat is echt het hoogtepunt uit je carrière. Of, qua auto's en wat iedereen hartstikke mooi vindt natuurlijk, zeker. Maar ook daar gaan dingen aan stuk. Dus, maar goed ook, zo houden we werk natuurlijk. Ja, ja. En nog even over de auto's die je hebt gehad. Ja. Zijn dat er veel geweest? Ben je iemand die als je iets leuks tegenkomt weer iets nieuws haalt? Of ben je eerder vast aan? Het is meer wat ik tegenkwam en waar ik aan dacht wat te kunnen verdienen, zeg maar. En daar kocht ik het en daar reed ik een tijdje in. En dan maakte je wat dingen en dan verkocht je het weer, zeg maar. Wat is de leukste auto die je hebt gehad? Nou, voor mij een bijzondere auto is wel toen ik bij Renault werkte. Ik de gelegenheid kreeg om zo'n auto voor de dealer A-prijs te kopen. En toen heb ik ooit eens een keer, wat ik een heel mooi model vond. Want ik had altijd toch wel wat oudere auto's. Een nieuwe auto. En dat was een Renault Megane Coupé, zeg maar. Mm-hmm. Dat vond ik een hele mooie auto. Ja. En precies de velgen erbij gezocht die ik fantastisch vond. En, dat is dan toch wel heel leuk als je een nieuwe auto komt. Ja. Maar goed, het is eenmalig geweest. Ja. Maar nou zijn we natuurlijk vooral benieuwd, waar rijden we nu in? Ja, we rijden nu in een Audi A4 Avant. Met een 2 liter motor, turbo. Standaard 180 pk. Ik zit dicht bij het vuur, hè? Wij chippen auto's. En door enige aandringen van mijn collega's ben ik uiteindelijk toch naar overstag gegaan om er een paar pk's bij te kietelen. Goed. En er zitten nu 256 pk's in deze auto. Maar je had wat overredingskracht nodig? Ja, god, dan denk je van joh, waarom heb ik het nodig? 180 pk, ook prima. Je krijgt de caravan prima van zijn plek. Mm-hmm. Maar goed, het is dan toch ook wel, als je af en toe een auto voorbij ziet speren, denk je van, dat wil ik ook. Hè? Nou ja, die mogelijkheid had ik op een hele makkelijke manier. Dus dat hebben we toen maar gedaan. En ik moet zeggen, ik vind het hartstikke leuk. Ja. En hoe ben je uiteindelijk bij deze auto gekomen om deze te kopen? En mijn vrouw is redelijk Audi gek. Zoals het vaak gebeurt, heeft vrouw de doorslag gegeven.
Hoe rij je als er niemand bij jou in de auto zit? Ja, ik hou me toch wel redelijk aan de snelheid. Ook omdat ik, dat geld voor die bekeuring geef ik liever uit dan een paar biertjes of zo. Of een lekker glas wijn. Ja, maar jij vindt dit een oude auto. Maar moet je eens kijken hoe mooi die eruit ziet. Ja, maar het is gewoon niet te zien dat er überhaupt in gereden is ongeveer. Qua leeftijd is het natuurlijk, heeft hij best wel een aantal jaren erop zitten. Ja. Nee, hij rijdt niet te zien en hij rijdt ook echt Ik denk dat ik hem netjes behandel. Ik maak hem redelijk vaak schoon. Moet ook omdat wij een hondje hebben en anders begint zo'n ding echt te stinken. Ik wou net zeggen, dat merk je niet. Je rijdt er dus niet, ik ga altijd naar de wasstraat met zo'n goede stofzuiger. dus die haal je al die haren op. Ja, precies. Dat heb je echt nodig. En dan blijft zo'n ding gewoon netjes. Af en toe een wapje erdoorheen en prima. Ja. Maar technisch dan ook? Ja, uiteraard. En ik ben wel iemand die als er een rammeltje in zit of zo, dat irriteert me dan toch best wel. Dus dat moet er dan uit en dan moeten er nieuwe onderdelen op, zeg maar. Je bent niet iemand die zegt van, daar heb ik nu echt geen zin in. Ik heb al de hele dag aan auto's gewerkt, dat komt wel een keer. Nee, dat vind ik voor mijn dagelijkse auto vind ik dat toch wel prettig als dat opgelost is. Ja. Ja. Nou ja. Nou ja, dat is te merken. Ja. Ja. Dat doe je goed. Ik vind het gewoon erg lekker als een auto soepel rijdt, niet rammelt. Gewoon doet wat zo'n ding hoort te doen. En daar heb ik daar plezier in. Nou ja, je rijdt inderdaad elke dag in, dus dan kun je het maar beter fijn hebben. Ja, dat komt elke dag terug natuurlijk als er iets aan bekeert. En heb je naast deze auto nog meer auto's? Het klinkt alsof er een heleboel gaan zijn. heb je naast deze auto nog een andere auto? Ja, we hebben nog een mini cabrio. Daar rijdt mijn vrouw voornamelijk in. Ik moet zeggen, toen wij die auto gingen kopen, ik vond het grappig, maar cabrio, ik heb er niet zo heel veel mee. Maar zo nu en dan, als het een beetje mooi weer is en ik moet niet al te grote rit rijden, dan rijd ik er graag mee binnendoor met het kapje open, lekker in de zon. Heerlijk. Oh ja. Ja, ja. Nee, dat is me beter bevallen dan ik had gedacht, zeg maar. Leuk. Ja. Hey, maar Frank, zijn dit niet die motoren die zoveel olie verbruiken? Hey, jammer dat je dat nou vraagt, hè? Ja, nee, je hebt gelijk. Sorry. Inderdaad, je hebt gelijk. Het is bekend dat deze motoren heel veel olie verbruiken. En ik heb eigenlijk geluk dat 100.000 kilometer geleden is er een nieuw draaiend gedeelte ingekomen. Gemodificeerd draaiend gedeelte. En die heeft dat probleem niet. Dus ik heb een auto die geen olie verbruikt. Nou, ja. Helemaal top. En verder hier grote reparaties aan gehad, kleine reparaties? Nee, ja, gewoon het normale onderhoud. Af en toe een beetje schoonhouden van de motorruimte. En op tijd je beurtjes doen. De standaard interval is 30.000 kilometer. Mm-hmm. En het komt er voor mij op neer dat ik ongeveer één keer in de 20.000 kilometer, dus één keer per jaar, zeg maar, een onderhoudsbeurt doe. Oh ja. Ja. Dus ook nog geen kettingproblemen en soort dingen? Nee, hij is echt stil, ja. Top. Ja. Hey, en ik hoorde dat je iets met je turbo had op de rollenbank. Ja, geweldige ding, hè, die turbo's. Op de rollenbank, toen ik hem heb laten chippen, toen ben ik daarna op de rollenbank gegaan. En dan gaan ze zo'n ding echt maximaal belasten. Dat is echt heel gaaf. Als je dan naar de turbo kijkt, die wordt echt kersrood gewoon. Dat is echt heel gaaf om te zien. Maar niet, hij heeft het wel overleefd. Zeker, daar moet hij tegen kunnen, hè? Ja. Gaaf. Ja, dat zie je natuurlijk nooit tijdens het rijden. Nee, maar daarom was het extra leuk om dat te zien. Nou, ik zou zeggen dat we hem eens omhoog doen en kijken wat er aan de onderkant te zien is. Ja, gaan we doen. Ja, aan de bovenkant had je niet veel reparaties gehad, zei je? Nee. Aan de onderkant wel? Ja, wat is veel? Ik bedoel, de auto heeft 2 ton gelopen. Ik vind het fijn als een auto heel soepel rijdt.
en weinig geluid maakt. Ik hoorde de schokdempers wat inveren, zeg maar, de geluiden. Een beetje zuiggeluiden, zeg maar. Dat vind ik dan heel vervelend. En ze werkte ook iets minder, dus ik heb nieuwe schokdempers rondom gemonteerd. Oké, ja, dat is wel te zien inderdaad. En ik moet zeggen dat dan rijdt het toch weer een heel stuk prettiger, hoor. Ja? Dan merk je echt het verschil, hè? Ja. Ja, dan valt het echt goed op. Dat is de moeite waard, ja. Het geld waard. En wat ik ook heb gedaan, en dat was in verband met wat tikkende, krakende geluiden in het voorterrein. Dat zijn deze hulparmpjes voor de stabilisatorstang, zeg maar. Ja, ja. En die maakt een behoorlijk heftig geluid. En het is een relatief klein bedrag, maar de winst qua comfort is erg groot, moet ik zeggen. Dus dat, daar was ik ontzettend blij mee. Die zullen niet de wereld kosten, inderdaad. Nee. In ieder geval, dat weet ik niet. Maar, dus schokdempers, koppelstangetjes. Ja, en uiteindelijk heb ik ook nog een keer de banden gedaan, want ik was nog niet helemaal tevreden. En dan bleek dus dat in de banden wat hoogteslag en wat gekupt waren. Ze waren eigenlijk nog niet helemaal versleten. Ik denk dat ze op een 60-70% zaten. Ik denk, dan ben ik in één keer weer, heb ik hem helemaal weer puik in orde. Ja. Dus ik heb er 4 nieuwe banden onder gegooid. Ja. Oké, en dat is het. En dat is het. Jammer, dat valt me best wel mee nog. Normale onderhoud en dan deze dingen die ik net opnoemde. Ja. Ja. Dus ik ga even kijken of ik nog wel iets kan vinden. Ja, dat zou ik doen. Zou mij benieuwen. Hulpveren? Ja, hulpveren die heb ik onder gedaan omdat ik een, zoals ik al eerder vertelde, een caravan heb. En als je over een drempel heen rijdt, dan, dan zakt hij toch wel erg in. En het is functioneel. Ja. Ja. Nou, het ziet er ook nog mooi uit. Mooie blauwe veertjes. Ja. Top. Nou, ziet er goed uit, Frank. Nog lekker heel lang rijden of kriebelt het al om iets anders te kopen? Nou, soms wel, maar dan zakt het ook wel weg. En, ik heb er veel plezier in die auto. Ja. Ja. Ik rijd met veel plezier in. Ja.